Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe serie hier op mijn kanaal Jaraski Gamer. Vandaag zit ik hier niet alleen, want ik zit hier samen met de enige echte bakkalak. What's up? What's up? We gaan natuurlijk vandaag weer een nieuwe serie starten. En wat wij in deze serie moeten doen, is wij moeten beide spelen met de Argus Shotgun. En we moeten... Oh fuck. Dankjewel teammate. We moeten kijken... Wie als eerste in een domination potje, maakt niet uit wanneer, 55 one-shot one kills kan maken. Want het is zo met de Argus, als je daarmee iemand raakt en je schiet hem in één keer neer, dat je een one-shot one kill medal krijgt. Dus dit gaat lastig worden, Derek. Ik ben benieuwd, jongen. Maar ik ben heel erg benieuwd hoe lang het gaat duren. Want op zich, de Argus is een fijne shotgun. Een awesome shotgun, maar one shots ermee halen, dat is toch even net iets anders. Ja, dat is, ja, ik ben al blij als ik one kill haal. Dus. Ja, dat moet je zelf doen, jongen. Ja, precies. Ja, je haalt er sowieso één, kom op. Nee, ik ben volgens mij zit ik op 3. Hé, hey, we gaan niet eens C pakken. Wat ben je nou voor speler, ja, man? Ja, ik ben one shot van kill. Kut, nee, ik ga sowieso nog doods op date. Ah! Ah, fuck, ik heb hem eentje C gepakt. Ik ga lekker, jongen, triple kills. Ja, weet je, kom even op A helpen, man! Oké, ik kom eraan. Oké, dankjewel. Hé, hey, Derek, voor hoeveel likes gaan we op aflevering 1, man? 3. Jezus. Oké, jongen, dan 3 likes voor aflevering 1. En ik heb mijn moeder en mijn oma al gewhatsappt. Dus die liken me sowieso. Oh, oké. Okay, dus okay. Maar ik like ook altijd mijn eigen video's. Dan hebben we er al 3. Dan hebben we er al 3. Nou, ah, shit. Nee, laten we. Ja, weet ik veel. Wat is standaard? Jij mag verzinnen. Ja, pff. Ik heb bijna 3000 abonnees. Dus als we de 3000 halen. Nou, hoppa. Kijk, dan heb je er een, jongen. Als dus 3000 jongens. Als erop het eentje op doen, dan denk ik, wow, prima, mooie dingen. Fucking hell. Zo, de knetter. Dit is best wel lastig om met dit wapen. Ja, nou, ik kan niet op het scorebord kijken. Nee, je mag niet op het scorebord. Jammer, hè? Volgens mij zit ik toch al boven de 10, Jan. Nee? Ik ben B aan het pakken, help me. Ik heb full streaks daar namelijk ook. Help me. Ik wil er eigenlijk een extra regel aan toevoegen, Derek. Wat is er dan? De one-shot stellen alleen mee als we het potje winnen. Oké. Okay. Oh. Shit. Dus het wordt vlaggenpak. Ja, nee, ik moet altijd winnen, man. Dus ja, dat is waar. Ik vind dat wel zo toepasselijk. Want ik was nou ook niet objective aan het spelen. Nee, dat weet ik. Daarom. Daarom. Je was gewoon alleen dus, maar aan het ragen op je. Ja, moment. Nee. Dus we moeten ook gewoon het potje winnen. Ook al als we verliezen en we halen de 55 one-shots. Even voor ons. Misschien halen we elke keer allebei, dat kan natuurlijk ook. Ja? Dan telt hij gewoon niet mee. Dat vind ik een vele mooier. Cool, cool. Nou, dan ga ik beter mijn best doen op de objective, jongen. Dat is goed. Wel? Oh shit. Oh, ik heb de Argus al een tijdje niet meer gebruikt, man. Dat is weer even inkomen, dat je maar één kogeltje hebt. Ja. Met die Bressie bijvoorbeeld, dan knal je gewoon zo helemaal door een kop heen, weet je wel. Ja. Hoef je niet eens bij na te denken, maar... Oh nee, hitmark, die telt niet mee. Oh, dat is jammer. Ah, oh, yo, ze bewegen ook snel, joh. Het is een hype geworden of zo om een stok op je submachine te zetten. Ik snap hem echt niet. Op je sub? Ja, waarom zou je een stok op je submachine gun zetten? Ik snap hem niet. Is dat heel veel verschil dan? Ik heb hem nooit gedaan. Nee, maar mensen gebruiken het opeens. Ik ga zo slecht. Mensen gebruiken het opeens, ik weet niet waarom. Ja, oké. Nou, apart. Ik heb nog nooit zoiets... Nee, ik ook niet. Nou ben ik weer helemaal niet objecten van het spelen. Oh, ja, ik heb maar, wel... Onze team is ook niet. Dit is aflevering 1, dus dat maakt nog niet uit. Nee, precies. Het zou wel zijn als we nou al halen, hè? Ja, precies. Daar, we spelen gewoon expres slecht. Dat is... Ja, precies. Je hebt het misschien niet. Fucking hitmarker. Hij speelt voor misschien jezelf, niet door. Ja. Maar... Ik speel fucking goed. Nou, echt? Nee, ik weet niet. Oh, schijt. Ik zit sowieso. Ja, ik heb net al triple kill en. Allemaal one shot. Maar ja, we hebben net gezien dat hij ook bijna niet alles meetelt, die one shots. Dus... Nee. Want als in enemy al één kogel is geraakt en jij maakt hem dan af. Dan telt hij niet meer als een one-shot, dus het is... Ah, shit, hitmarker. Ik krijg nog even een hitmark aan het einde, jongen. Dus het is best wel lastig, want... Ja, ook okay. als jij een enemy aan ziet komen lopen, je teammate raakt hem één kogel, jij maakt hem dan af. Dan telt hij niet meer als een one-shot, want hij is al geraakt. En wat ons team aan het doen is bij de wedden, snap ik echt niet. Ik zweer het je, aan het einde van de potje was het hele team zo negatief. Ik ga hem nu callen. Heel team? Ja, het hele team. Iedereen? Jij ook? Ja. Nee, wij niet. De rest van ons team, ja. Ja, ik ga nu even objective spelen, want ja, verlies is sowieso geen optie. Ja, we moeten 3 vlaggen hebben, willen we winnen. Ja joh, pak je er gewoon 3. Nou, niemand pakt ook die hoofdvlag al. What the fuck, teammates? Ja, er staan 2 ook. Ze staan gewoon stil! What the fuck.
Ik snap het soms echt niet waarom mensen dominee spelen. Ga dan gewoon fucking, ja, niks spelen. dat is veel beter, joh. Ja, ga dan inderdaad gewoon 10 deathmatch doen en blijf daar. Ga gewoon op de play, ga je gewoon fucking Clash of Clans spelen of zo. Ja, precies. Dat kan ook. Is dat een leuk spel? Nee, nee. Jongen, bij die game aan het begin is het leuk, weet je wel. Denk je, oh, we gaan ons beestje opbouwen en al die shit. En op een gegeven moment moet je een week wachten dat ik je huis ge-upgrade. Ja, rot op. Ja, of je moet €20 betalen, weet je. Nou, dan mag je het echt uitzoeken. Heb ik niet, denk ik. Nee, precies. Voor dat spel in ieder geval niet. Ja, ik doe echt, er moet heel veel gebeuren, wil ik voor een spel. Ja, Call of Duty wil ik dan al. Ja, maar, DLC, weet je wat maar... het is? Ik wil wel voor games betalen, geen probleem, weet je wel. Gewoon €60, €50 voor een game, net zoals Call of Duty. Yeah. Alleen, op het moment dat je moet gaan betalen om zeg maar iets te kunnen doen, precies, of verder te kunnen gaan, dat vind ik echt, echt belachelijk. Maar het probleem is wel, ze verdienen wel een paar honderdduizend per dag, dus... Ja, nou ja, ik zat dus voor GTA, kijk, ik ben level 7, maar wat ben ik nog steeds, level 8 of zo. Ik ben bijl pakken, by the way. Oh, ja, dan ga ik jou mee helpen. Ik denk dat ik te laat kom. Nee, Derek! Ja. Als je hem had gehad, had ik... Ik had hem net te laat, sorry man. Ja, maar, ga verder. Ja, dan kan je dus ook gewoon geld, kan je gewoon een miljoen kopen of zo. En dan... Ja, dat klopt. Dan ben je ook... Klopt, maar ik vind dat dus echt geldverspilling, dat je dat zo... Mensen kopen het hoor, daar niet van. En bedrijven verdienen eraan, dat is logisch, maar... Net zoals die cutpoints op Call of Duty, weet je. Ja. Het is wel leuk, het is wel cool, alleen het is een beetje geldverspilling, vind ik. Ja. Ja, ik vind dat ga dan gewoon lekker spelen en zo. Maar ja, dan komen er wel weer wat nieuwe wapens erin. Dus ja. Ja, ze doen het er wel om hoor. Ze brengen expres de nieuwe wapens in natuurlijk. Ik heb die nieuwe wapens ook nog niet. Daas. Ik wil dat secondary. Ik wil die crossbow hebben. Ja, precies. Dat vind ik. Ik wil gewoon sticks en stones. Dat wil ik. Ja, en sharpshooter terug. En ga zo maar door, joh. Oh ja, hoe heet dat? One in the Chamber. Oh. One in the Chamber. Zo oh ja, dat was de game. Ja, op Black Ops 1. Vet. Op Black Ops 1, gek, heb ik dat kapot gespeeld. Ik Black Ops 2 ook hoor. Black Ops 2. Nou, Black Ops 1 speelde ik die shit heel erg vaak omdat je daar punten voor kreeg, zodat je weer camels en alles kon kopen. Ja. Dat is alleen voor de oudere spelers onder ons. Ja, precies. Ik ben bij aan het pakken. Ah, ik ben net bij A weg. Ah fuck, 3 man op mij, never mind. 4 man zelfs, 4. Doe of eerlijk of zo, joh. Ah, ik hou. Deze hebben we in ieder geval verloren, ik ga het ook niet meer proberen ook. Nee. Ja, dit is zo jammer hè. Ja, zoals al zeiden, weet je, het is een beetje jammer als we in aflevering 1 hem halen, weet je, dus... Ja, ja, daarom, we doen het erom. We spanning opbouwen. Ja, precies. Ja. Ah, fucking hell, jongen. Ons team, ik zweer het je, aan het einde, ik heb hem gecalled. Iedereen zit 19 bal voor wij twee. Ik doe okay, alles 5, best wel mijn best. Ik wed voor 5 euro, ik wed voor 5 euro, ja? Je wed voor 5 euro. Ja, dat ons hele team negatief staat, behalve wij twee. Oké. 5 euro. Oké, nou ja, dan... Als betaal ik jou 5 euro. Niet elke kijker, maar jou. Ja, precies. Daar ja, ik denk, je zegt er wel voorbij, weet je. Alle kijkers zou 5 euro moeten betalen. Dat ja, nee, hebt, precies. Hè? Nee, ja, dat is goed. Dan kunnen we weer een keer naar het casino. 5 euro. Ja, jij bent €100 in het casino. Ja, precies. Ja, ik heb er maar 5 euro voor nodig om te beginnen. Niks eigenlijk. Nee, je hebt €100 voor niks. Voor, ja, lul. Chill. Nee, hij was netjes. Nee. Fuck! Ah, 3 man mid map. Ja, ik durf er niet echt mee op af te rennen met dit. Ik weet niet wat het is. Ja, je moet juist een beetje, denk ik, ja, close, I know, hè? Maar het is echt even puur weer wennen aan dit ding, man. Helst ja. Ja, dat is... Kut, ik probeer het te rennen en dan gaat mijn hele... Oké. 5 euro, hè? 5 euro. Iedereen is negatief. Oh, kijk dan. 25? What the fuck ja, doe ik, je met je controle? Ik zei het. Ze zijn echt fucking slecht bezig. Ik had het al door, jongen. Ik had hem al door, man. Ja. Ik heb wel 43 kills en jij 30. Dus oké, weet je. Ook al deed ons team helemaal niks. Ook al was het gewoon echt het hele potje 2 tegen 6. Eerlijk is eerlijk. Ja. We hebben wel ons best gedaan. En nog 8 captures en 7 captures. Ja. Alleen, nu moeten we dus even kijken. En nu ben ik benieuwd, we speelden bijna weer tegen 3-jarigen, maar ja, zij hebben wel hele teammates. Ja. We hebben fucking helemaal niemand. Ja, die gaat ook lekker 40 om 18. Nou ja, die is wel hard. Ja, maar dat is een team, denk ik. Ja, precies. Maakt niet uit verder, maar ik ben benieuwd nu hoeveel one-shots we hebben. Alleen, we moeten dus winnen, willen we de serie kunnen voltooien. 55 one-shots.
Nou, we hebben nu sowieso geen 55 kills bij. Maar ik ben wel benieuwd. Ik heb 43 kills. Ik ben benieuwd hoeveel daarvan one-shots zijn. En jij hebt er 30. Ik ben ook benieuwd hoeveel daarvan one-shots zijn. Ik heb ook alleen maar gekillt met mijn Argus, maar... Ja, ik heb zelf niet dubbel geschoten. Maar wat je zegt, als je al geraakt is, dan tellen ze ja. niet mee. Dus ik heb... Ja. Als je misschiet één knal, dan daarna af, telt hij nog wel mee. Ja, precies. Maar een hitmarker of een teammate die hem raakte, telt hij niet mee. Even kijken, waar staat dat? One shot. Ik heb er 32! Ik heb 23. Oh, daar zit ik al best wel close. Ja, ja, ja. Wacht, ik heb 32 one shots van de 43 kills. En jij had? 23 van de 30. Dan valt het nogal mee hoe vaak je, zeg maar, ja. niet de one-shot krijgt. Okay. Ja, en ik denk inderdaad dat het daaraan ligt. Of ja, ja, dat weet jij bijna zeker. En nog één ding, hè? Ja. Wat als er gebeurt als we beide 55 one-shots halen? Ja, Moeten we dan, ja, winnen we dan beide de serie? Of? Dan winnen we de serie, dan zijn we gewoon... Dan knallen we echt gewoon keihard de serie eruit. Ja, dan wordt het een 1 versus 1. Oh, en dan, oké, okay, en dan... Als we dan wel met de Argus in 1 tegen 1. Dan wordt het een Argus 1v1. Oké, okay, dus als we beide, dat zeg ik nu, dus als we beide de serie voltooien met 55 one-shots in 1 potje, dan moeten we het uitvechten in 1 tegen 1 met de Argus. Ja. Oké, okay, fair enough. Fair enough? Ja. Oké, okay, jongens. Dat is de nieuwe serie. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal en natuurlijk op Derek's kanaal. Hij doet steeds mee in deze serie, dus we zijn 2 keer per week ongeveer terug. Dus vergeet niet kaart om die like op te rammen. En dan zeg je bij, tot de volgende keer maar weer. Houdoe! Bye bye, mensen.